mensen van Super, dus welkom terug bij een nieuwe video. Vandaag is het een regenige dag. En zoals je zo hoort is er iets van een concert of iets, een markt in de buurt. Die is recht achter ons. Oftewel, we gaan zo even een sprintwedstrijd doen. Tot nu toe ben ik zo'n beetje de snelste. We gaan nou beginnen met rennen. Vandaag zijn we met Dylan. Ja, mensen van Super Doe jezelf mee voorstellen. Oké, Femke. Oh, Zeg jij hallo? Kevin. Hallo, zeg je van. Hallo, doei. Zeg je naam maar. En ik ben Kevin. Hoe heet jij? En vandaag regent het. Hele vloer is nat. Leuk om te weten. Laten we gaan rennen. Ik kom te weten. Ik ga met Stef. Zij met stem, zij met skateboard, Dylan met voeten, ik met crocs. Ik ga ook met. Hoe zal het aflopen? Zij zijn Who ook met knows? voeten, trouwens. Zij gaat nu met skateboard, dan is ze zo meteen vierde. Ik zeg wat ik zie. Oh, sorry. Nou, de vloer is een beetje nat, maar rennen gaat altijd. Dus. Dylan, waar gaan we racen? Hier over de stoep. Hier, naar rechterlijn. Leg je skateboard even. Oké. Iets meer uit elkaar. Ja, nee, iets met die kant op. Goed. 3, 2, 1. Wacht. Dit past niet. 3, 2, 1. Iets meer uit elkaar. Je zit ook niet mee. Oké, iets meer uit elkaar. 2, 1. Dylan is als eerste, maar niet voor lang. Ik heb geen grip genoeg. Niet genoeg grip. Niet genoeg grip. Dylan heeft gewonnen, omdat Kevin niet genoeg grip had. Nee, Kevin. Jij bent tweede, ja. Kevin derde, zij laatste. Waar is ze? Daar. Oké. Nou, hoeft dat niet. Terug naar de database. Ben ik weer? Ik ben van plan om deze race niet mee te doen. Aangezien ik hier op deze natte ondergrond geen grip heb met mijn crocs. Dus wie gaan we racen? Hey, hard praten, anders kunnen ze je niet horen op YouTube. Tuurlijk, waarom niet? Ja. Oké, Dylan en Esmee volgens mij die gaan racen. Gaan jullie twee tegen elkaar? Ja, ik ga even zo'n stuk. Wil iemand vastzetten? Ja, ik film wel, via de zijkant. Ik ben cameraman. Cameraman, Kevin. Oké, daar staan ze op de startlijn. Hier gaan ze, hier gaan ze, hier gaan ze. Esmee staat vooraan. En daar gaan ze, daar gaan ze. En wie heeft gewonnen? Dylan. En daarachter zie je het concert ook als het goed is. Het is concert bezig. Wie heeft gewonnen? Wie heeft gewonnen? Wie heeft gewonnen? Volgens mij scheelde het echt heel weinig. Wie won? Willem, jij hebt gewonnen, maar het scheelde heel weinig. Ja. Laten we een kampioenschap doen. Wie de eerste ronde?